Hier moet het gebeuren dit weekend. Voor zo'n 10.000 uitzinnige fans. De wereldtitel van Sjenky Knecht of een medaille van Suzanne Schulting. We informeerden bij zijn collega shorttrekkers over Sjenky Knecht. Het verschil tussen 1 en 2 zal denk ik niet heel groot zijn. Dus ik denk dat hij wereldkampioen wordt, maar het wordt lastig. Ja, hij is zeker goed. Hij rijdt snelle rondes en ja, je merkt gewoon aan hem dat hij er ook klaar voor is. En, dus ja, hij is zeker kanshebber. Sjenky die rijdt echt super goed. Die rijdt in trainingen rijdt hij echt het snot voor iedereen zijn ogen. Ja, wil graag op kop, alles werken. Hij voelt zich goed, hij voelt zich lekker. Dus dat gaat de goede kant op. Ik heb hem hier zien trainen deze week. Het is fenomenaal wat hij laat zien. Dus we hebben alle hoop dat hij tot het einde mee kan draaien voor die hoogste plekken. Suzanne Schulting is nieuwtje en had langzaam volle ondervinding net. De wereldtitel is wel heel ambitieus, maar een medaille zit er wel in. Ik denk inderdaad een podiumplek dat wel heel reëel is. En welke kleur, dat is ook wederom lastig te zeggen. Ik bedoel, ze heeft volgens mij in Minsk haar eerste wereldbeker gewonnen. Dus ze kan het zeker. Dus als ze hier gewoon goed stabiel blijft rijden vooral, dan denk ik wel dat ze voor die gouden plak kan gaan strijden. Suzanne heeft er altijd zin in en die is volgens mij altijd klaar om te racen. Dus ja, zeker. Die gaat ook haar best doen. En, ik schat haar medaillekans ook. Ze kan zeker gaan voor een medaille. Suzanne heeft serieus goede kans op een podiumplek. Ik verwacht wel dat Choi echt er bovenuit steekt. Die zie je in elke wereldbeker die ze heeft gereden. Ja, is zij veruit de beste. Maar Suzanne kan inmiddels echt goed mee. En die kan de strijd aan met alle plekken daaromheen. Ze heeft het heel erg goed gedaan dit jaar. En het zou natuurlijk fantastisch zijn als ze hier een plak mee kan pakken. Maar het is nog een hele jonge dame. En ze is heel stormachtig opgekomen. Nou, ik hoop dat we hier iets van haar klasse kunnen gaan zien. Als dat lukt, dan zit ze heel dicht bij het podium.